Hi dames en heren, mijn naam is Bella B en ik zal lekker om jullie te welkom naar die Bella B show toe. Ik heb vandaag een speciale gast bij mij. Zijn naam is Miguel. En ik wil net voor jullie vertellen dat, kijk, ze hit me in die friendzone. Yo. Ik kan niet uit die broek, ik kan niet uit die. Ik kan niet uit die broek, ik kan niet uit die. Ik kan niet uit die wat. Ze hit me in die friendzone. Yo. Het is al zo goed comita. Wat voor jullie friendzone niet. En ze weten ze hebben wat het is. Maar het gaat zo. Nou moet ik wel van naar boyfriend problems. Al wat ik denk aan is wasie condoms. Ik wil niet slap in spat. Ik zeg pussy als ik speel met een kat. Ja, ze hit mij en ze wil overal gaan met mij. Ik voel amper soos hagai bestie. Als ze brassen combo ik voor mij wegstik. But ik kan niet, zij laat ik pink aantrek soos Abani. Ik wil haar kleren afruk als ze op die bank lee. But zij sê ik is haar teddybeer. Ik begin op paniek, want ze saam als ze komt bij Titanic. Wat gaan aan met mij, ons drink thee en kijk aan de kan die slaak krijgen. Jee, kijk hier, nice hit me bro, nice hit me. Nice hit me bro, nice hit me. Kijk hier, jee, ze hit me in die friendzone. Jee, ik kan niet uit die bro, ik kan niet uit die. Ik kan niet uit die bro, ik kan niet uit die. Ik kan niet uit die van, ze hit me in die friendzone. Welcome guys, this is the first episode of the Bella B show, and for this very special episode we're going to be interviewing the man himself, Bella B. He's going to be speaking about his new album, Funny Elsies. We're going to... Funny Elsies is the single that's dropping. My new album's name is Beelden van mijn leven. Beelden van zijn leven. Beelden van mijn leven. Yeah. Is the album's name. Niet van zijn leven, niet van mijn leven. Ik wil weten bij jou. Was zij al in die friendzone? Yeah, more than a few times. I've been in the friend zone a couple of times. Okay. There was one time I was in the friend zone with this girl. I really liked her. I was so in the Ken ik girl? No. Ken ik haar niet? No. Okay. I was so in the friend zone with her. I started dating her friends just so that I can be closer to her. You know what I say. You know what I say. But I like looking at it as a bad thing when you're in a friend zone, right? But you must always also remember, you're like a dick in a glass, right? So if something goes wrong with that other bar, break the glass. You in there? Yeah. So. But the problem with that is, who's in the friend zone with your girlfriend? Or your wife? Yeah, you see, because they say, bruh, you know the bruh, you met him. Yeah. He hates your food. He hates you. He hates everything you do. Yeah. And then he smiles around you like he likes you. But he comes for a mission. Like every bruh that's in the friend zone comes for a mission. Unless it's gay. Yeah. Unless it's gay. But I think that people can also, because I didn't, ik het al betoog al waar ik als een gay bra is, but like I'm just like this bra that's your gay bestie, but actually I want to get in there. Yeah, so like you know when we in a friend zone, it doesn't only mean that it's males that's in friend zones. Yeah. You get girls that's in friend zones with guys also. You get the kind that wanna dangas this bra. Sy wil met die bra wees, sy wil die bra dangas. Maar op 'n manier dat die bra is die bra wat vir haar een kan stoot en die bra as 'n girl kan dit sien. Want dit so meer of whatever. Ons sien dit baie keer, but het gebeur ook gewoonlik met manspreets. Yeah. Because brassers, ons is honde. Op 'n manier daar. Ons
wel enige iets. Kyk, vrouwenmensen wat hulle tyd. As een braaf en een girlie, braaf zoals een... Hij hoeft op dag iets verkeerd te geven met zijn girlie. Of één strijd. Één strijd. Hij vond dat het kreeg. Dat is klaar voor het So, let me ask you now about your album now. Yeah. I just wanted to know what was one of the biggest challenges for you to get to this point, and how did you overcome it? So, wat gebeurt is like producer, rapper, baie keer wat gebeurt is like julle mekaar op die regte tyd vind. Yeah. Because onthou ons is ook mens. Like ek vandag voel ek in a way dat ek wil activist is. Ek wil net rap oor society, oor onze mense, oor dinge wat aangaan in die wereld. Other rappers want to money. No. What I'm saying is that maybe my producer is on another mindset where he feels like he wants to have club bangers, and he wants to. Now we get to a point where we disagree with one another, right? And it can also change where I want to make club bangers, and then he's the one that want to make social like justice and whatever stuff like want to be an activist and whatever. So I'm not saying that's necessarily the thing, but ik zie maar net dat het gaan oor wanneer dinge reg is met albei mense. Het kan niet komen van mij af en het komt van ons albei af waar ons kan komen op het punt waar ons zegt, hey, ons is nou recht om een album te maken. Hey, ons is nou recht om music weer samen te maken, because ons is we in it together. Verstaan je? Als hij producer in de rechte space is, dan is hij rapper ook in de rechte space, because ons moet connect. So het is een ding wat voor jaren aangekomen met mijn producer, waar ons elkaar moet gevonden bij de rechte tijd, waar ons kan zeggen, oké, nou is het nodig om een album te maken. Speaking of producers and artists and other stuff like that, can you name like one of the people that you love to make music with? Producers? Artists? Yeah, I can say producers. Like, ik zou definitely like om samen hype te werken. Voor die wat weet wie hype is, ik zie mensen weet wie hype is, als we praten van ringlets, wat hype is, Creams, was Cream en nog andere ringlets, nog paar andere ringlets is producer. Dus ik denk hype is een van die top Cape Town hip-hop producers. Yes, hype is man. I like his music and I like his beats and things like that. Yeah. So, what's one thing you wish you would have knew, like, like in the future, like, but those is toen jonger was. Yeah, like if you were younger. The younger me, zij bedoelen soos as die ouer ek is aan die jongere ek kon gepraat. Dat is so. Something like that. Jo, baie. Ik zou van mezelf zeggen dat is meer humble. Is meer humble. Werk harder, because the amount van werk wat ze denkt ze zitten, is niet clearly enough. Verstaan ze? Because at the end of the day, die jongeren, ik heb baie expectations gehad. Die jongeren, ik heb baie expectations gehad, but minder werk in gezet. En ik verstaan nou wat het is. I think that's something everybody would love to tell themselves about themselves. Younger. Humble, work harder. Try more. En het is menselijk. Ik was alleen maar menselijk, maar het is een punt gekomen in mijn leven waar ik die jongeren, ik beginnen, ons raak ergens, ik doe een performance waar ik die hele crowd mal geeft en then I so forget about my core values. But you must always remember, it must always
it must always stay in place. It must always stay in place. Yeah, and also now, talking about like your younger self, no? Yeah. Can you tell the people like what your comeuppance, man? Where did you start and how did you start? And, Sure. Yeah, that's brilliant. That's a genius question. Like, yeah. ik het van die begin af. No? Yeah. My uncle het movies verkoop. No? En ja, dat is het begin. Zo wil ik van die begin af. Uncle het movies verkoop. En ik wil alle pad passie gehad voor muziek. Ik had niet net voor hip-hop, voor muziek. En ik had niet zeggen voor muziek. I was born an artist. Like, I was born, I wanted to do, if I go for a give a really good, to say, actor, to say, we can't prance somebody. So, yeah, so I wanted to do acting. I was drama. I went to the art school. I went to art school. I was all into the art. So, What else were you into? Speed Arts Academy. Yeah, I went to the Speed Arts Academy. Something people don't know about me. I'm a professional ceramist. Ik is een potterbakker. Baie mensen weten hij van mij. So yeah, so also that the ding is that my uncle had movies verkoop. En hij had een vraag gekomen naar de videoshop toe. En hij was een rapper. En hij heeft voor ons gezegd, hij rap voor mijn liefie. En hij gaat zeggen, hij rap. En toen geloofde hij voor me. En toen kwam hij met een boek vol rhymes naar ons toe. En hij rap voor ons. En hij speelt beats en hij rap voor ons en zo. Zijn naam is ETS, by the way. Ja, zijn naam is ETS. En toen, het was voor mij amazing. Ik weet niet wat mijn liefde is, maar mijn mind was blown toen ik voor me. Dus ik, dat is wie ik wil wees. I want to be that guy. En ik heb een groot verhouding opgebouwd naar hij. En hij heeft mij basically de hoofd geweest van hoe we, was het battle raps te doen op de straten, was het shows te doen. Kleine shows bij de libraries, bij de scholen, bij wat kon ze, youth days en holidays. En zo wat daar shows was. They loved us, but op een of andere dag later heeft ons allemaal gegroeid. Like, was het gegroeid in de zin van, was het beginnen andere mensen ontmoet in de industrie, different mensen. Paul's crews and how you guys just kept him alive, like how you guys keep going, you know? De eerste crew wat ons was ik in ETS. Die braaf wat mij, als je niet weet hoe ETS, ik kan niet explain, maar ETS was die braaf wat mij geleerd had, die skills van rap en alles. En basically voor mij introduced aan hip-hop. Al hip-hop wat ik gekend had, was hip-hop wat mijn pa geluisterd, 50 Cent en zo. Hij heeft mij een broader spectrum gebracht van hip-hop verstaan. En ik geleerd dat 50 Cent niet al hip-hop is. Ja, but in any case, cruise. Onze eerste cruise naam was Quiet Storm. En hij heeft die naam van die crew geïnvent. En zoals ik zei, bij Anker het video's verkoop ik in mijn liefde van ETS ontmoet. En met dat wat ik in mijn liefde van ETS ontmoet heb, heb ik in mijn liefde begonnen rap samen met ETS. En ons was Quiet Storm. Ons drie was Quiet Storm. En toen hij voelde mijn Anker dat mijn liefde moet meer focussen op zijn studies. Van hij begon meer focus op hip. Als wat hij focus op zijn studies. En toen besluit van ons het in zijn kamer gereden, ons uitgereden aan bij hem. Maar toen besluit ik in deze om het verder te vatten. Dus het niet ons twee, maar van ons twee af het ons nieuwe members ontmoet. Wat voor ons wel gejoind. En het was Eka Balabi, ETS en Tomatoes voor Legend, voor Bones en voor Zaza. En alle drie het samen ons Quiet Storm geraakt. Maar in dezelfde tijd was er baie goed is wat gebeurde tussen ons, wat voor ons laat opbreken tegen disagreements en wie. Ik heb een groot probleem. En mijn probleem is dat
ik, ik kom in die moeilijkheid die feit dat ik soms wil luisteren nadat ik een bewust is af. Okay, yeah. Dat soms en dan voel mensen, ik vat oor. Wat ik hier zeer probeer om te doen is maar net dat is mijn persoonlijkheid wat voor mij in die moeilijkheid kan krijgen. Door die feit dat mensen denken dat ik wil overvat wat hulle beginnen. Maar op een of andere dag is het ook maar als ze dit zo kan doen, mijn broer, like. Ja, iemand anders dat je het zo doen. So, hij is wat het doen. So, dat is mijn intentie. Maar hij is ook in het eerst beginnen beef het ook tegen die feit dat zijn crew het beginnen samen met mij beginnen meer performen, meer dingen doen. En dan zei hij daar niet, because voor mij was het dat ze kan niet op een jaar zitten en drinken en ons moet vandaan of niet toch aan performen. Op een of andere dag, ze moesten responsible is. En hij is altijd wat ik in mind gehoord heb. Met mijn future performances heb ik altijd geweten. Ik zeg niet is perfect, ik zeg niet was performances of incidents wat het gebeuren dat ik dronk was of wat ik misschien niet in mijn volle toestand was om te performen of om te gaan voor een shoot of videoshoot of iets. Ja, was, maar ik heb altijd getracht om mijn craft baie meer serieus te vat als mijn peers. En ik denk, dat is ook al baie van hulle niet meer in die game is en ik is nou nog. Yeah. Because onze mindset was different. Yeah. Okay. What's something you would really like to do for the people of LC's as for the people of Elsis, now you know a lot of people when people ask them, especially when it comes to artists, and especially when the artists are rich and whatever, now, that's all the artists vragen ook geld niet terug, like geld en zulke goed te zien. En we zijn die probleem is die conditie wat ons in leef financially. Die probleem is mindsets. Verstaan ze? Wat ik zou like om te doen is voor die, ik zou zeggen voor die jong mensen. Because die jong mensen is die mensen wat nog kan, die minds, dat ze nog die minds kan veranderen. Het is baie zwaarder om iemand wat ouder is, zijn mind te veranderen, als iemand wat jong is. Because een ouder persoon gaat voelen, hey, ze zeggen van mij, the ignorance is there. Yeah. So, voor mij is het om art schools te beginnen, om mensen te leren, de business side van music, om mensen te leren, om education te geven. Om education, niet net music-wise en art-wise, maar om onze mensen en onze jonge mensen meer educational programs op te maken en het free te maken. Of om het die, misschien niet free niet, maar om het te maken met een prijs wat die te extreem en te extravagant is. Because op een andere manier daar te zien, ik verstaan, zij als een lecturer of als een teacher of whatever, moet ik iets, maar hoe gaat onze mensen kan voeren gaan als die education of als iets, een cursus of whatever, zo expensive is. Verstaan ze? So ja, dat is dus wat ik zal wil doen of zal doen. What is one belief now that you have, or an opinion that you think most rappers in the industry would disagree with? Yup. That Jay-Z is the best rapper of all time. Baie, ik denk juist dit hier niet. Ik denk
Ik denk, but this ik wat de bias is. Ik denk Afrikaanse rappers is de beste rappers in Zuid-Afrika. Ik denk dat. Ik denk, like, als het misschien omdat ik Afrikaans versta, maar ik versta Engels ook, maar als het komt bij Afrikaans, het voelt niet different. Like, als Afrikaanse rappers rap, like, so baie mensen zal disagree met mij, maar ik voel Afrikaanse rappers. En hij gaat niet eens op het feit dat ik Afrikaanse rapper is. Ik denk net zoals een, ik denk, als ik denk cream is beter als kist voor nieuw is. Ik denk baie mensen gaat voelen dat ik is biased, of mensen gaat voelen ik lieg of whatever, maar hij is mijn opinie. Yeah, I would disagree though, but I hear what you're saying. Yeah, I respect your opinion. Ja, dat zijn mijn vragen. Yeah. Gratis al. What's one experience in your life that if you didn't have it, you probably wouldn't be the rapper you are today? Sure. This is not me kissing someone's ass, right? But this is me being 100% real. And it's true. If I didn't meet Stephen, I would not have been the rapper that I am today. Because when it comes by rapping, Stephen was brutally honest with me. Stephen zou mij zeggen wanneer iets kak is. Stephen zou mij zeggen, nee mijn broer, hij kon dood. Nee, hij kon niet kwaai. Nee, voilà, toen hij lief was, moet hij doen. So, ik denk, mijn home, als iemand wat daar was om voor mij te mentor een rap was. Ik kreeg hier Thees was twee different mensen in mijn leven. Thees het bij die fondatie gegeven. Maar Stephen heeft iets gebouwd. Ja. Verstaan ze? Ja. Ja. So dat is een van de real scooters wat ik kan zien. Okay. So tell us more about Bella and tell me more about the album you'll be dropping. Ja, zoals ik zei, als bijvoorbeeld mensen weten dat ik een potterbakker is. Als baie mensen wat hij weet van mij. En dat is weird, because één keer te zeggen, Goes van mij. But you did so big, how you like oh my god, you don't have tattoos. Hoe mag hij even sing in your mind dat ik je potterbakker kan zien? Like anybody can be anything. Can be anything. Yeah, but voor die album, beelden van mijn leven, ons druk bezig om te stoppen. En wat ik kan zeggen is, die album gaat over letterlijk wat die titel zegt, beelden van mijn leven, is wat die album is beelden van mijn leven. Het gaat over elke klein detail van wat ik hier gemaakt heb in mijn leven. En elke song wat op die album is. Ik heb de song van mijn ma, ik heb de song van mijn kind, ik heb de song van mijn vrouw, ik heb de song van mijn pa wat doet gegaan. Ik heb de song wat ik praat van hoe ik begin het met deze. Ik heb de song wat ik waar Lizen geschikt was, die reden ook Lizen geschikt was, die reden ook ik en mijn kind samen uit elkaar is. Like, het is alles te doen met mijn leven. En dan zijn also clubbangers. Skit is een van die songs waar ik heb girlies met liquor hollen en wat het skit en zo. En dat is ook basis deel van mijn tuning in. My name is Bella B. This is the Bella B Show. We're gonna be dropping throwbacks on every Friday on YouTube, so you can check that out. And also, I will be dropping my single Funny Yasis very soon, so you can be checking that out as well. You can follow me on YouTube at Dream Life Bella B, and peace out. Salute.